Ariane, deze voor jou. Ariane, Ariane, oh Ariane. Ariane, Ariane, oh Ariane. Jouw mooie donkere haren maken mij helemaal gek. Als ik jou zie van achter, denk ik aan een mooie Indo-chick, Ariane. Compliments. Hoi. Mensen die complimenten maken. Compliments. Dit doen wij om de mensen te motiveren, omdat ze ik zelf ook doen. Ja, dat is wel chill als je het goed doet. Maar soms zijn complimentjes ook een beetje, komt het zo geforceerd over of zo. En dat vind ik het stom. Dus ik ben altijd bang als ik zelf een complimentje geef, dat het ook geforceerd over. Complimenteren schijnt heel lastig te zijn. En vooral het ontvangen van complimenten schijnt lastig te zijn. Mensen gaan zich ongemakkelijk voelen, mensen zwakken het af, ontkrachten het compliment. Misschien komt u er herkenbaar voor. Ja, en wat Sociaal Nederland nou wil, is mensen daar mee confronteren en mensen handmethodes te geven van oké, hoe kunnen we nou het beste omgaan met een compliment? Wat vond je ervan om iemand een complimentje te geven die je helemaal niet kent? Ik vond het super vet, want hij reageerde heel erg blij en dat was heel cool, want toen dacht ik heb het goed gedaan. En toen ging hij heel hard lachen toen hij zijn complimentje las en toen kreeg ik een complimentje terug. Compliments! Ja, ik vind het een super tof idee. En ik vind ook zeker dat het nodig is dat mensen meer open en direct naar elkaar kunnen communiceren. Compliments! Oh, wat ontzettend leuk. Ik vind het een heel goed initiatief. Super. Mensen werden overrompeld met complimentjes. Wisten niet hoe ze daarmee om moesten gaan. Sommige mensen vonden het leuk, sommige mensen vonden het minder leuk. Hoe platter, hoe minder leuk. Hoe specifieker, hoe leuker. En vooral die kettingreactie die ontstond, omdat mensen het leuk vinden om complimenten te krijgen. Doordat ze dat ervaren, willen ze het ook graag geven. Dat vind je huidelijk. Leuk, dankjewel. Bij jou ook. Weet je wel? Dat zeggen mensen. Dan ontkracht je het. Dan ontkracht je het. Ja. Het gaat meer om, volgens mij, tenminste, goed een compliment ontvangen is gewoon bedanken. Ja. Toch? Nationale complimentendag. Ja, nationale complimentendag. Dat is wel lachen. Hoi. Hoi. Mogen we jullie een compliment geven? Nou, dat is het complimentending. Ja, die hebben we net voor jullie opgeschreven. Leuk, vrolijke meiden met frisse uitstraling. Nou. Yeah. Dit is ons derde compliment vandaag. Want echt? Toen we naar het park toe liepen, waren twee groepjes jongeren die zeiden: dag meiden, wat zien jullie er mooi uit? Ik heb ook weer gemerkt vandaag dat ik er zelf ook helemaal vrolijk van weet. Als ik iemand een complimentje had gegeven en die begon te lachen of wel, dan dacht ik wel dat ik zelf iets van: ik heb hier iets goed gedaan vandaag. Hebben jullie een compliment, dames? Ja, we hebben een compliment. Oké. Okay. Vinden het leuk om te zien dat jullie dit initiatief nemen en hiermee een positieve instelling doorgeven aan anderen. Dank jullie wel. Onze complimenten. Zo. Boom. Compliment. Ja. Zeg maar even. Compliment. Gecompliceerd woord eigenlijk.